Ah, goeie. Goeie. Wat wie jongen man? Ik ben kijken om koffie bij de ouders. Aha, Ja, jong, voor de eerste keer ben ik naar de clubavond. Damclubavond. damclub? Ja? Achter jou komt ik in hoor. Die had ik zijn karkasje open, maar hallee hé. Ja, maar die... Ja? Die ken ik net hoor. Nee? Ja, nee, ja, dat... Goeiedag meneer. Wat weer? Jo, heb maar een mooi karken. Ja? Ja. Ja. Hallo hé. Die heb ik al jaren. En wat is nou jouw mooiste knuffel hierop? Ik ben buurman en buurman. Aha, ja. Kijk, en die twee die hiervoor zitten. Even kijken, hier. Die en Tom en die. Jerry. Die twee. Ja. Ik heb allemaal van die pakken met taartips heb ik bij me. Nou, en dan kan ik weer een erbij krijgen. Nou, dan zet ik hem er weer op. Maar had het nou heel uitdraaiend? Ja, nou, dat wordt vanzelf weer droog. Ja? Ja. En als ik in de ring loop, dan word ik ook weer droog, ja. Oh ja. Ja. Hey, ik wat chance maar de vrouw zo nou en dan met deze kaart. Nee, dat hoef ik niet. Nee? Nee, nee. Ik blijf mooi vrijgezel. Oh ja? Ja. Ja. Weet je wat het is? Anders ben ik alles kwijt. Hoezo? Nou, ik heb een... 's morgens komt de zuster bij me. Ja. En 's avonds komt de zuster bij me. Nou, en mocht er wat weten, dan heb ik zo'n alarm. Nou, dan komt de zuster ook aan de wat gebeurt. Dus dat hoef ik verder niet. Dan mocht er wat gebeuren, dan komt de zuster ook. Maar als ik een vrouwtje bij me in huis heb, dan zeggen ze van nee, dat kan niet meer. Oké. Dan wordt er niet betaald. Aha. En dan moet ik het allemaal zelf doen. Oh, dat hoef ik niet. Dat maakt me niet uit. Dus het waren het net goed aan eigenlijk. Nee, dat durf ik niet aan. Nou, wat een triest verhaal eigenlijk opeens. Ja, maar ja, maakt mij niet uit. Joh. Nee? Nee, ik heb mijn lief hondje heb ik hier. Jo, heb je hondje en je hebt de knuffels. Ja, ja hoor. Ik ben hier wat tevreden mee. Mooi.